Na ruim 30 jaar in vastgoed zie ik steeds weer hetzelfde. De meeste projecten mislukken niet omdat mensen hun werk niet goed doen. Integendeel, er werken goede mensen, goede architecten, goede adviseurs, goede gemeenten. En toch loopt een project soms vast. Waarom? Omdat er helemaal aan het begin een verkeerde afslag wordt genomen. En vanaf dat moment bouwt alles daarop verder. Daarom geloof ik dat de eerste stap geen detail is. Het is de beslissing die bepaalt welke onderzoeken nodig zijn, welke specialisten worden betrokken en hoe een project zich verder ontwikkelt. Daarom begin ik nooit met de vraag, wat gaan we doen? Ik begin altijd met de vraag, wat is op dit moment de verstandigste eerste stap? Want als die stap klopt, worden de stappen daarna veel eenvoudiger. De juiste eerste stap is geen detail. Het is het fundament van een succesvol project. Eerst scherpte, daarna tempo.